werden zojuist overreden door een auto. En dat doet heel erg pijn. Hey allemaal en welkom bij deze video. Het is vandaag 2 augustus en dat is de dag van de Kennel Pride in Amsterdam, oftewel de Gay Pride. Het begon ooit als feest om de acceptatie van homo's te bevorderen in Nederland, maar ook buiten Nederland. Maar vandaag de dag is het meer een feest om te vieren dat we mogen zijn wie we zijn, dat het niet uitmaakt wie je bent, waar je vandaan komt, waarin je gelooft, zolang je maar anderen lief hebt, is het allemaal oké. En ik sta volledig achter die boodschap. Ik probeer dat ook altijd in mijn video's te laten zien, dat het gewoon oké is wie je bent, zolang je anderen maar lief hebt. En om dat te vieren, ga ik dus vandaag ook naar Amsterdam. Helaas woon ik er niet meer, dat is een beetje balen. Dus ik moet nu even een flinke reis gaan maken naar Amsterdam. Maar daar heb ik afgesproken met Rick, die jullie misschien kennen van de gekste hond video. En met Diana, die is verdessel. Nou ja, die kennen jullie waarschijnlijk sowieso. En dus het wordt super gezellig. We gaan boten kijken. We gaan gewoon de stad in. Gek doen. Feest vieren. En s'avonds ook nog uit. Dus het wordt een super leuke dag. Dus laten we maar gaan. Ik ben inmiddels aangekomen op station Sloterdijk. Het was mega warm in de trein. Het zat helemaal vol met mensen die gekleed waren in het roze. Dus dat was wel heel erg grappig. En gezellig ook. Maar nu gaat er iets drastisch veranderen, want ik moet nog even wachten op de tram. Dus ik heb even tijd om dit aan jullie te laten zien. Ik heb namelijk een stickervel gekregen. Dat is niet zomaar een stickervel. Deze kun je op de lens van je telefoon plakken. En dan wordt alles roze. Dus kijk, je kan ook foto's delen met hashtag roze die je dan vandaag gaat maken. Super grappig, dus ik ga hem even uitproberen. Ik heb deze sticker even ietsjes kleiner geknipt, zodat hij op mijn selfie-camera past. Even kijken. Oh my god. Wow, damn, alles is roze. Check dit. Nou, ik ga dus de rest van vandaag zo filmen. Dus dit wordt de meest roze video ooit. Ik ben heel erg benieuwd. Mijn tram staat daar op me te wachten. Ergens, daar. Ja, dus ik ga er maar even in. Voordat ik die ook weer mis en ik nog later ben. Let's go. Zo, ik ben bij Rick. Even aanbellen. Ik hoop dat hij er is. Hallo Jumbo. Yes. Oeh. Sorry. Gewoon erop leggen. Say hi. Hi. Woo. Hallo overburen. Hoi! Hi. Surprise! Wauw, wat leuk! Je moet je afwonen. Ja. Je moet je afwonen. Ik doe het erbij. Ik doe het echt. Ik mis er nog genoeg al. Ja. Ja, ik ook. Ik word heel erg. Ik voel me wel speciaal, want ik word gemist. Maar ik mis Amsterdam zelf ook. En hier zijn. En... Cool. Maar kom snel terug. Ja, echt doen hoor. Hey, we hebben laatst ook iemand met een kat dat helemaal nergens was. Pip gaat een skateboard les geven, of longboard, of wat het ook is. Kijk. Oké, Pip. Oh, oké, daar gaan we. Voorzichtig. Ja? Ja? Ik ga gelijk naar buiten, dat is zielig. Oké, sorry. Nou, Pip en ik delen een talent om niet te kunnen skateboarden. Dat heb ik alweer door. Let's go! Oh my god, we hebben ballonnen gespot. We moeten ballonnen hebben. Ballonnen! I need this in my life. En ik heb inmiddels deze fabuleuze zonnebril op, die ik zelf heb gekocht. Nee, die heb ik gekregen even van Diana. Ik vond deze wel geschikt voor vandaag. Oh my god. The hunt continues. En daar zie ik een tros. Stop! Niemand pakt ze aan, maar wij willen ze. Bijna dood. Bijna doodervaring. Stop! Halt! We hebben een ballon. SMS ballon. Hallo? Nee, ze gaan weg. We worden keihard genegeerd door deze ballonnen mensen. We moeten weg als gewoon achteraan. Mogen wij ballonnen, hè? We lopen al hip rennen, komen 100 meter aanrennen. Oh. Hoe werkt dit? Ja! Ja! Rutger!
Ren weg, nu, ren weg! Yay! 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 Ballonnen, ballonnen! Ik ga het aan mijn nek binden ofzo. Nou, mijn dag kan niet meer stuk. Ik weet niet of je het kan zien, maar ik heb echt een hele hoge ballon hier aan mijn tas hangen. We zijn inmiddels in de mensenmassa aangekomen. Kijk! Het is heel erg druk, maar ook heel erg gezellig. En we gaan nu even kijken of we ergens de bootjes kunnen bekijken. Conchita! Ze heeft een persoonlijke, hoe heet dat? Paraplu dragers. Wat een held! Dijsselboot! Ik werd dus juist overreden door een auto. En dat doet heel erg pijn. Oh, nee! Auw, ik zit helemaal... En Rick is er nu achteraan. Inmiddels hebben we een fles Prosecco gevonden. Wordt mijn enkel gekoeld door zuster Diana. Oh, maar deed echt heel erg pijn en die vrouw reed gewoon door. En we hebben je kenteken, bitch. Ja. Doet echt heel erg pijn. Achterban op ja. Dus, heb jij onderstand kenteken gezien? Nee. Nee, nou, ik hoop dat het meevalt, maar het doet wel pijn. Oh. Is die Volkswagen die daar nu wegrijdt? Ik ga inzoomen. Dus. Ze is dus uitgestapt en ze stond daar om een foto van ons te maken, niet om sorry te zeggen. Echt zo wit, holy shit. Dus de politieboot, wil ik gelijk die vrouw even aangeven. Joris, hierheen. Hallo, we zijn hier op de Gay Pride in Amsterdam. Heel erg naar ons in. Joepie. We zijn nog steeds aan het kijken naar de boot. We gaan even een ander plekje zoeken. Mijn voet doet echt best wel pijn. Het is meer alsof ik mijn voet heb verzwikt, zeg maar. Hij reed echt op mijn enkel de auto, maar het kon echt erger. Want voor een auto die op je voet rijdt, valt het bijna best wel mee, maar ik loop wel een beetje lang. Maar nou ja, komt wel goed. Trek van straks weg. Ik ga even een plekje zoeken. Ik heb kabelspek, het is helemaal goed. Deze man heeft een UFO-lamp op zijn hoofd. Hoe geniaal. Oh my god, nee, wat is dit? Zou je oma zijn of zo? Of je vader? Nou, die komt te klein, maar... Alles, maar alles weer. Nee, dat is echt zo erg. One night only gonna hear me roar. Die staat voor op de boot lekker te sms'en. Nou hoor. Misschien heb ik hier wel bereikt. We found love in our flesh. Nee! Oh. De paniek is uitgebroken. Diana rent alvast naar huis. En... Ze rent haar. Oh, we zijn helemaal zeiknat geregend. Ondanks de paraplu. Het kwam gewoon door de paraplu heen op een of andere manier. Alles is nat. Echt, elke stap hoor je gewoon sop in mijn schoenen. Oh. Echt sop, sop, sop. We zijn zo verschrikkelijk nat geregend. Het is niet normaal. Maar mijn haar zit gewoon overal. Zit mijn haar nog goed? Jouw haar zit gewoon... Hoe kan dit? Zit mijn haar nog goed? Hoe kan dit? Ik probeerde hem onder de paraplu te staan. Hij trok het zich toe. Dus mijn haar is niet doorweekt. Mijn haar zit nog goed. Maar haar zit... is je allerbelangrijkste in je hele leven. Je haar, als je haar maar goed zit. Daarom, de paraplu was alleen bestemd voor mijn haar. De rest is helemaal nat. Nou, wij zijn helemaal nat, maar Rick's haar zit gelukkig nog goed. Ja, ik doe wel een pet op straks of zo. We zijn inmiddels op het remmen op mijn VIP-deck aangekomen. We weten ook niet precies waarom. Maar we mogen hier staan en het is hartstikke vet. Kijk maar even mee. Oh my god! Hello! Het is video!
het is inmiddels alweer de andere dag. Mijn telefoon was helaas op, dus ik kon niet meer filmen. Maar we hebben nog een hele leuke avond gehad. We hebben lekker gedanst, zoals je zag. Het was echt superleuk. We waren best wel laat thuis, dus ik ben nu wel een beetje moe. Maar het was het allemaal waard. Nog even over mijn voet. Gelukkig doet het niet heel erg pijn. Die auto reed echt wel vol over mijn enkel, maar het voelt meer alsof ik mijn voet heb verzwikt. En niet zozeer dat er van alles kapot gegaan is. Dus ja, ik liep wel een beetje ongemakkelijk. Maar ja, het kon erger. Ik vond alleen wel heel erg stom dat die mevrouw in de auto niet even naar ons toe kwam om te vragen of het wel met me ging. Want ze reed over mijn voet en ze wist het, want ik schreeuwde het door de autoraam wel heen. En ze is uiteindelijk wel even komen kijken, maar ze heeft alleen een foto van ons gemaakt. Maar bitch, we hebben ook jouw auto gefilmd, dus you're on the internet now. Maar anyway, ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. Als je de video leuk vond, doe even een duimpje omhoog. Als je nog niet geabonneerd bent op dit nieuwe kanaal, youtube.com/Rutger, kun je ook even abonneren. En dan zie ik je heel graag de volgende keer weer. Doei! Nee, dat komt natuurlijk ook. Hallo allemaal, welkom.